Gumaris is de patroonheilige van de stad Lier. Hij heeft een kerk en hij wordt elk jaar gevierd met een processie. Gumaris wordt geboren in Emlem op het eind van de 7e eeuw. Gumaris bouwt een kapelletje op een eiland bij de rivier waar later de stad Lier begint te groeien. Gumaris is een heilige, want hij deed wonderen. Het Wonder van de Boom Gumaris ging op tocht naar Rome en zet onderweg zijn tenten op. Hij laat een boom omhakken voor zijn kamp. De boer van het veld wordt erg boos. Gumaris wil het goed maken en zet de omgaakte boom weer op het stuk van de stam. En, begint er een en bindt er zijn gordel om. De boom groeit weer aan elkaar. In de Sint-Gumariskerk kun je elk jaar in oktober de band van Gumaris op je schouders laten leggen. De band beschermt je tegen een breuk in je lichaam en tegen een breuk in vriendschappen of liefde. Het wonder van de bron. Op het landgoed waar Gumaris en Primara werken, veel mensen. Van zijn vrouw mogen ze bijna niet rusten. Ze hebben veel dorst. Als Gumaris dat ziet, wordt hij boos. Hij voelt met zijn staf in de grond... En een spuit water omhoog. Het wonder van het kind en de slang. Er was eens een vrouw die op het land goed werkte. Van Gumaris en Grimara. Zij had net een kindje. Van Grimara mocht ze niet thuis blijven. Dus nam ze haar baby mee en legde het in het stro. En kroop er een slang in de mond van de baby. Gumaris was nog net op tijd om het bij zijn staart uit de mond te trekken. Humade sterft op 11 oktober 714. Zijn benen worden in een koffertje gelegd. Dat koffertje is er nog altijd. Het is beveiligd met een zegel, niemand mag het opendoen. Elk jaar op 11 oktober loopt er een processie door de stad. Het koffertje zit in een grote zilveren kist die door de straten gedragen wordt. Elke 25 jaar is het extra groot feest. Een bischop komt naar de beenderen kijken en zegt dat ze er nog allemaal zijn en echt zijn. Dit is het feestjaar. De processie is extra groot en er is ook een omgang, een stoet van wagens en toneeltjes. De reuzen lopen ook mee. Dit is het verhaal van Gemaris.